En wat is er aan de hand? Een actie van Extinction Rebellion. Ach, dat zijn mijn grote vrienden. Fight for climate justice, fight for climate justice, hey ho, take me by the hand. Ja, wij komen dus uit Enkhuizen en we willen richting Friesland, richting de Waddenzee. En nou moet ik weer helemaal terug naar Enkhuizen en over de Lelystadse Dijk gaan rijden. Is goed voor de uitstoot. Ze doen het goed hier ook. Ja, dit zijn stalen pijpen en die heten lock-ons en daarin zitten wij vast en op deze manier kunnen wij niet gemakkelijk verwijderd worden. Dus die gebruiken wij om wegen te blokkeren en andere acties uit te voeren. Strijd met ons en laat het niet gebeuren. Strijd met ons en laat het niet gebeuren. Strijd met ons en laat het niet gebeuren. Het publiek reageert niet zo vriendelijk wat hier op de dijk staat. Nee, dat klopt. Dat heet vijandig publiek. Dus dat zijn mensen die proberen een demonstratie te verstoren. Door in dit geval geweld te gebruiken, door met eieren te gooien. Wat willen wij? Waddengasvrij! Wat willen wij? Waddengasvrij! Wat willen wij? Waddengasvrij!